Het hele horecaplein in Ezelstad is naam door de familie van der Laan. Zij hebben al een aantal ondernemingen in Greenslaan en vrijden ze nu uit door de grens naar Friesland. Het idee is om hier een gezellig familierestaurant in deze te maken. En hier een arcadehal tegenover, een dependance van Watlopen Pieterburen hier te organiseren voor watlooptochten. En de rest blijft zoals het is. Nou, is dat de horeca aast Eltse daar iepen is, willen ze ook meer de regiofuncties gaan letten. Het idee is dat het ook echt voor mensen uit de buurt, voor familiedagen, voor het hele gezin, gewoon een dagje Ezelstad, zoals dat vroeger ook bedacht is, dat het ook weer terugkomt. In het restaurant komen meer dan 100 zitplakken. Het terras vult worden met meer dan 200 stoelen. En de band kan het terjochten in de watershoeken. Er binnen nog wel wat horeca-medewerkers nodig. We zoeken nog keukenpersoneel, bedieningpersoneel en nog een bedrijfsleider voor deze locatie. Voor de rest, we hebben ook al wat mensen aangenomen. Hier werkten natuurlijk ook al wat mensen. Dus we zijn ondertussen nog op zoek naar ongeveer 18 mensen. Begin april kan je terjochten in het nieuwe restaurant en de watershal.